Zo, goedemiddag volgers Wisranang. De mensen die mij volgen vanuit het buitenland, goedenavond, goedemorgen. De mensen uit China. Ik zag net iemand uit Indonesië ook. Sela daar, maar goed. Ik wil iedereen bedanken die mij shared, die mij volgt. Ook een paar mensen die mij voor de gek verklaren. En zeg ik dat alleen ik onwaarheden vertel, wil ik ook bedanken. Maar vooral de fake news die ik vaker breng. Surinamers, Wisranang, heel wat fake news gebracht. Maar het is werkelijkheid geworden. Voor degenen die mij vaak volgen. Voor de nieuwe volgers zou ik vragen, blijf mijn live sharen. Mijn boodschap sharen. Als je vindt dat het een goede boodschap is, blijven jullie maar sharen. Voor de mensen die mij sharen wil ik ook een hartelijk dank zeggen. We hebben een aantal jarigen. Wil ik zeggen ook het beste. Nanga neem van natuur, nanga krachtie van natuur. Uteka krachtie. En usuku voetbal akondredis op. Een hele mooie week gehad. Benzine omhoog. De zaken gaan verder. Als je ziet wat beleidsmakers met hun mond zeggen, wat er een paar grappenmakers ook rondlopen en zeggen. En zelfs heb ik ook veel mensen die me hebben gezegd van, hey Nanko, Isabi, iemand heeft me ook gebeld en uitgescholden van, hey, inom tega maar lolo, sani amano een voortganger. Ik zou aan die meneer zeggen, wel, weet je, wanneer er mensen zijn, en ik praat die dingen zo uit het hoofd hoor, dan kan Karmi Jonkies mokoman, interesseert mij niet. Toch? Wanneer een voortganger, een geestelijke, kom karama, want amana een geestelijke, toch? Dan mijn actie dala nanga money voor koine kerkie, dan intussen, ama dochter, isabi, ama dochter kies een biggie certificate voor een soort, wat is dat, een soort go-to coin sani, Bitcoin. Dan moet hij ook aan zijn voort gaan, aan de mensen die daar bij de kerk komen, waar die dollars gaan,
En wat hij doet met die dollars die hij daar krijgt, als hij geen bitcoin koopt en zichzelf verrijkt. Dus utang kost me, geen probleem. Maar om aksa voortganger, terwijl kost jamang, en hoeveel dat kan mij doen bonsani, geen nood, dat zal ook zo zijn. Maar om aksa man, van aan mij verrijkingsrefi. In aksa man, te juk chingo na OS, scoro, PMC egwa scoro. Dus ook dan kost me, maar het is hard en de waarheid is hard. En dat me vind ik. Kan je mij de volmaak toe. Mij tak nooit tak me op 10 krifinga. Maar de wansa op 5 nanga 4 krifinga moest kon tegen me samen taki meli. Ja? Want nooit me tak ete tak me eerlijk. Nooit me tak ete tak na kusing disi op 10 krifinga. If waman kan sor me, takamap 9 krifinga, vooral de beleidsmakers, na de soort geweldige bishop, na de soort geestelijke. Je hebt informatie. Dus de met taki, mensen zeggen kost me, zij gong de soort smadis op. Ik heb er geen moeite mee. Kost me, maar dan kost me ma. No kost me pa, kost me persoonlijk. Ja? Maar te kost me, dat je luku pe je ching egwa scoro, en pe a bishop ching egwa scoro of de egwa scoro. If you ching de jaso, dat je ching dat buitenland is studeer. Te you give you dollar, nanga you euro, dan go lukus ma ego tekik certificaat, na Torarika Ballroom, a Bitcoin certificaat. Go luku. Ja? Ngolukus ma dochter egotek certificaat. Dus u kost me, if u kost me mo pikuno da mo op een moratorium unu. Era? U ta kost me. Mensen, heel veel mensen hebben gebeld. Ja, meneer Nankusi, gaat u meedoen met die protestactie? En ja, u moet meedoen hoor. Mijn actie was maar persoonlijk. Niet gaan we als Wisrana protesteren? Gaan we als Surinamers protesteren? En je weet, als ik informatie van iemand heb en de persoon roept mensen op om te gaan protesteren, omdat regering Santoki, Brunswijk het heel slecht doen, en zelfs zeer slecht doen, dan moet je eerst voor jezelf vragen of je eerlijk bent met Wisranang. Als je eerlijk bent met de natie. En vooral als je je huiswerk niet hebt gemaakt. We willen de regering weghalen. We willen de regering naar huis sturen. Maar je kan de natie niet eens vertellen wie onze toekomstleiders gaan zijn. De zogenaamde leiders. Wie denken wij, als wij deze regering gaan weghalen, wie oteka bigi pari fu para botogo morofara. Kom te kasan vasande. Want we willen allemaal gaan protesteren. We willen allemaal iemand achter iemand lopen die 2 of 3 agenda's heeft, concreet. Daarom is het meneer Taksani, meneer ondersteunt met knappe luku, en misap desma en een agenda en met een pressie. Dat je wat trappartij en wat huis aan huis. Want ik denk ze kunnen gebruik en misbruik maken. Er wordt een heel vergadering gehouden. Ja, dan kan je het volk nog steeds niet vertellen. Hoe gaan we dit samen oplossen? Want één enkel organisatie, politiek partij, of wie dan ook,
gaat geen oplossing kunnen brengen. Wanneer partijen en organisaties ook naar meer zetels vragen. We hebben gezien toen voorzitter van de VAP om 28 zetels vroeg. Dan moet je jezelf gaan afvragen waar ik persoonlijk aan een aantal mensen heb gezegd. Er is een hidden agenda. En men heeft mij voor gek verklaard. Men heeft mij willen vernederen. Nu is de waarheid daar. Nu staan organisaties weer op. Ook met 2, 3 agenda's. Ik ken die gasten toch. Maar de eerlijke mensen, die krijgen nooit de kans. De eerlijke mensen, die ook 7, 8, 9 schone vingers hebben, die ook geen 10 schone vingers hebben, die iets kunnen betekenen voor wie er een natie, krijgen nooit de kans. Mijn familie, mijn goede vrienden, ook politieke vrienden, zet me in aankoezing. Eerlijke mensen krijgen nooit de kans. Dus je hebt het geprobeerd. Liep desra maar rustig. Mek den jan de pina. U gaat zelf zien. We hebben gezien. We gaan meer op podiumtaal. Amanoma harastekker. Maar hij is medeplichtig wat er ook nu gebeurt. Daarom komt geen enkele politieke partij die nu aan de macht zit, mij of een aantal van onze mensen komen vertellen, ja, we gaan wachten en nog kijken.